Nou ja, het is om 1:15 komen twee mannen bij mijn deur. En zegt mevrouw, zegt er, je hebt een zwaar bijn in de tuin. Ik zeg, oh ja? Nou, en toen ik ook kijken. Nou, en de ene buurman vertelde dus, buurman Henk, dat een hele zwerm hier rondcirkelde. En die andere buurman, Hans, die kwam tot de ontdekking dat het een zwerm bijen was. Een bijenvolk, moet ik zeggen. Nu is de bedoeling dat ik die zwerm schep. Als hij niet geschept wordt, dan verdwijnt hij binnen een paar dagen weer en dan zoekt hij een natuurlijke plek of een schoorsteen of een spouwmuur of een holle boom. Ze zeggen wel, als de bijen zwermen, zeker ze niet, maar dat is geen 100%. Je zal net het slachtoffer zijn en daarom heb ik er ook een pak aan getrokken. Het is over, hè? En er gaat niks meer in. Dat is heel veel. Ja. Ik hoor je.